In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Tegelen bij ontmoetingscentrum Huis van de Wijk De Glazen App. Deze stichting doet mee in de categorie Circulaire Community. Een goede middag en dank om ons hier in Tegelen te ontvangen. Zou u om te beginnen kort de stichting willen voorstellen? Ja, natuurlijk. Nou, de stichting heet officieel de Stichting Exploitatie Ontmoetingscentrum De Glazen App. Op verzoek van de gemeente in 2010 zijn we hier begonnen met het organiseren van activiteiten voor wijkbewoners, want dit was de enige plek waar wijkbewoners elkaar konden ontmoeten. En een van de belangrijke dingen die wij 2 jaar geleden opgestart hebben, dat is dat wij een klimaatwijkakkoord hebben gesloten met een 10-tal partners. Dat bevat een 38-tal actiepunten. Ja, en een van die projecten, althans het project waar u zich heeft ingeschreven, daar staan we nu letterlijk op. Ja, we staan letterlijk op het Glazen Applein. Ja. Het Glazen Applein, zoals jullie kunnen zien, is een heel erg versteende omgeving. Nauwelijks groen, op het plein zelf in ieder geval niet. En daar is in de werkgroep van onderop, zeg maar, bottom-up, is het idee ontstaan om met dit plein, om daar iets mee te gaan doen. Minder stenen, meer groen en vooral hergebruik van materialen die wij overal vandaan gaan krijgen. En dat is de bedoeling dat de gemeente daarin ook zeg maar, financieel de zaak gaat ondersteunen en begeleiden. Ja. Precies. Waarom zijn jullie als stichting zo bezig met dat klimaat en duurzaamheid? Ik ken ook genoeg andere stichtingen, die zijn al blij dat ze gewoon activiteiten organiseren, maar bij jullie is dat echt een van de speerpunten. Hè? Ja, dat is inderdaad een van de speerpunten. En waarom is dat zo? Wij zijn een hele actieve club. Wij zijn op 10-15-tal projecten zijn we bezig met allerlei zaken waarvan wij vinden dat dat het belang van de wijkbewoners dient. En dit is een van de dingen die ons op de weg zijn gekomen en waar wij onze energie in willen steken. En we hopen eigenlijk dat er in het voorjaar dat het plan door de gemeente afgetikt gaat worden en hopelijk dan in het najaar dus daadwerkelijk gestart is en misschien ook nog wel een lintje doorknippen. Ja. Veel succes daarmee. Dankjewel.